Ja, welkom terug op de maat in Kerkroo. Het is vastelovensmondig en winst biedt de buurt van Kerkroo kunst. Dan weten ze het. Dan roeit het zo de druk door de stad. Met natuurlijk vuurhaven een hoop discussie. Moet het doorgaan, moet het niet doorgaan in verband met de weersomstandigheden. Gans veel optochten in de provincie, buiten de provincie, zelfs over de grenzen afgelast. En Kerkroo is besloten om hem gewoon door te laten gaan. En tot nu toe is dat een shot in de roos geweest. Want de weersomstandigheden vallen alleszins met. Het begint nu te betrekken, maar het is droog, een paar drupelenhampen gehad. En de wind lukt zich ook vrij goed door. En dus kunnen al die groepen, zoals nu de Pratsberen, rustig en zonder regenjassen en zonder problemen op de maat aankomen. Ja, en de Pratsberen, ze hadden dit jaar hun thema het faillissement van Circus Rens. En zoiets zie zij in de Polonaise, ze zullen het lopen. Met verschillende dieren erbij die in opspraak komen bij Circus Rens met de nieuwe wetgeving. De olifanten, de dieren. En nog gaan ze hier caravan meegenomen van Circus Rens. Hier had ze veel circusdirecteuren en die zijn natuurlijk duur. Misschien toch dat moeten doen. Ja, misschien wel. Nou, Spas zit er in ieder geval nog goed in. Dat ze bedenkt bij faillissement. Hij is hier voor de voetbalclub VV Haander. Zwart-witte clubduren. Ja, die zit zo aan terug in het pekje. Zwart-wiese maillot. En in de hot. Aanraden Kerkdorp dat bij de gemeente Kerkroo huurt. En het is dan toch knap dat ze zo'n voetbalclub door overeenkries gehad. Want alternatieven zijn er natuurlijk genoeg. Ja, zeker één Kerkroo. Dat klein stukje dat ze toch zoveel voetbalvereinen had. En ieder jaar zeker qua voetbalverein zoeken. Alleen voor de jeugd denk ik toch dat het de hand zou moeten om te officiëren. Alleen dat ligt natuurlijk ganz erg moeilijk en zwaar voor de verein zelf. Vooralsnog geen zo redelijk lui op de B, want dat is toch een aardig goede groep. Ja, dit is ook wat dat betreft wel een verein wel deel heeft hoor. Ja, vorig jaar natuurlijk zo met de promotie.
dit jaar hopen dat ze zich kunnen handhaven in die klas. Het ontbreekt ze net het zelfvertrouwen zo te zien, dus dat zal goed komen. Ja, nog niet aan stimmung en een schöne Verein. En toen wordt er Sataki gedaan. Im Winter, da sind wir voll Freude am Ski. Mit Mütze und Schal, auch nicht noch nie. Von weitem hörst du sie schon jubeln und schreien. Der geht die vom Berg nicht und alle online. Hey, hey. En hij ook wel met Einzeljängeren die het over de boezering hand. De Batse fietseren. En die Colin het Manon met de Kinger dit jaar erbij. En een van die Kinger is er Kinger Vassilovic van 2016 geworden. Ik denk vast wel een sleetje dit, maar het ken goed. De WIM-genootschap. En ze is haar eeuwig, ze zijn als nar geboren. Dat zit hun in het bloed. En 4 narren voor willen springen en immer lustig zien. En door naar Einzelgänger. Ik hoop dat we het bordje kunnen lezen. Ping aan het kruid zat er sowieso. Sokkel op en sokkel af. Gib mir ein H, gib mir ein U, gib mir ein M, gib mir ein B, gib mir ein En dat is dan voor zo'n Einzelgänger. Krijgt ze een lawaaierige waan erachteraan. Ook een van de redenen om met de Einzelgänger optocht te zien begonnen. Zodat ze echt het podium voor zichzelf had. Hoofdvaste, zondag 6 maart. Dan is ze in Rimburg, gemeente Landgraaf. En live te zien op L1 televisie. Ja, en dan hier zijn groep Jot je sokkelt. De naam is afgeleid van het Tjonkelen, wat zie je allemaal dongen. En de Ruler, van een stamtisch. Dat is ja een schoenkelvereniging eigenlijk. Iedereen gaat zich Komen we dan op zoeken. 4 zich op en ben je nog onze schoenkelen. Is het leuk? Je zou het oefenen. Zullen ze nog leden of niet? Ja. Leuk. En zie je aan dit jaar het thema de Sugar Skulls. En dat in het roer, geel en groen. De kleuren van Vassilovic. En het biedt natuurlijk immer een schön beeld op de maat. Het stadhuis hing op de hingelgrond. Gib mir ein H, gib
En hij werd in ieder geval goed met de kop geschokkeld op de aan. Dat is een tjoenkelen met de kop. Dan is weer een nieuwe verein, de Bellenbuncher. En de naam de kunt en kenmerkt zich door de Bellenbuncher die ze zelf ook dragen. Die zelf ontworpen zijn en zelf gemaakt zijn. En zie hoffen hij met op een bijdrage te kunnen leveren aan de Groese Zog hij Kerkrade. En dat doen ze zeker. Aanzienlijk percentage kingen erbij, dat is natuurlijk helemaal goed. Ieder zin in aan, kijk eens. Ben Noordhaven. Ja. Ja, dus weer, je ziet toch het veranderen heeft op de Kerkrade. Of dat maar van korte duur is. Zien het publiek nou ook een schuilplek opzoeken. Meine Lieblingsmelodie. Hey, buitje dat ons voor het vuur, Maurice. Dat is ook zo. Schot voor de gaat. Deze mevrouw wel vuurbereid. Niks aan de hand dus. Hij ziet vanochtend de laatste lu van de groep, de Grater Eetje, die een 1x11 hand. En je verdurkt met de groep de Boys Alaaf. Ook uit de voetbalvuur gekomen, man. Zo is dat van een vroegere voetbalverein de Heilust. Waarbij zie je in de kantine en ben je daar het hand van, nou, zo voor de optocht in Kerkrade lopen. Terwijl het nu al echt even flink begint te regenen. Ook zie je voor de 16e maal met. En de schermen gewoon open. Dat gaat dan blijkbaar nog met de wink. Nou, ze laten zich niet afleiden, zo moet dat.
Nou, het gaat te vieren. Nog helemaal net de kneup af. Dat is er dus nog net mee, ja. Nee. En zo te zien is het oor. Het dak met zonnepanelen. Die nu even gaat minder stroom opwekken. Maar het is wel droog. Toch opvalt dat het grootste deel van het publiek gewoon blijft staan. Onder het motto, als je gaat zwemmen word je nat. Zouden het erop gerekend waarschijnlijk. Nee, joh, dit is natuurlijk wat ze zeggen zwaar. Kijk, van alles wat ze hier meldt hand is besnoet zo nog alles. Valt dat allemaal met. En we kunnen ook zeggen dat de confetti natuurlijk hoe ze luid kunt worden. Ja, dat is waar. Zak, zak, daar komen ze. Ja, natuurlijk gewoon een verein die niet meer voet te denken is aan de vastelovende kerkgroep. Op hier door een stel skiveren. En ook daar komen ieder jaar warm leden bij. En het schöne van dat zak-zak is dat ze straks naar de optocht met de wandelmaat op 4 komen. Samen met Schönjek en Spritz 11. Ja, en vorig jaar worden natuurlijk met het schöne weer een geweldig boezefest. Hoffen dat we dat dit jaar nog een keer dumpjes kunnen overdoen. En dan mogen ze eigenlijk toch stimmung heeft op maat. De gezelligste carnavalsverein van Kerkroo noemen ze zichzelf. Of eens kijken of dat klopt, man. Nou, die gezelligheid zit er in ieder geval in. Het hij ook de muziek uit Kullen. Het Kultsplat ligt natuurlijk redelijk kort bij het Kerkrutsplat, dus dat pakt zich goed. Zelfs een liedje uit Kerkroo ooit in een vastelovendheid in Kullen geweest. Is dat zo goed? Vertel het. De mokkel van de Nico Ploeg. Oh ja. Mocht hij niet, hoe er het in Kullen. En het jaar erop komt de plaat weer terug en moet het hij ook de vastelovend slagen. Ze kennen dat prima volgen. Kijk eens, had ik nog niet geleerd nu. Het is wel al even geleden, Maurice. Hij zal dat niet zien. En dan hebben we de Graasspritzeren. Voor een verein die al jaren met leeft. En op zich wel leuk dat ze met die naam net voor Groenkind. Nee. Ja, het is een beetje blauw en ik moet nog zeggen dat er toch ook wel veel midlopen van onze dames elftal van Sjevenet. Dus dat blauw wies komt natuurlijk toch ergens vandaan dan. Zelfs de trainer van de dames lucht met.
liet er in ieder geval op dat voor wat betreft de bui wiet aan het gaat. Windje weer gaat liggen. Zien links en rechts al gaat paraplu's weer verdwijnen. Ja, los we dat hoffen, dat zou natuurlijk schön zien. Dus bliet de lamp ook brennen bij deze kleine groep. Hij brengt de lamp het thema van deze Jeroense Zog. En hij schudt zich op de lamp, dat is ook niet onverstandig. Ja, dat zijn de Plum-Einzeljängeren. Ook jedes jaar actief hij in de optocht van Kerkrade. Maar hij had wel het liddoes. Geet nog juist, geet nog juist. En dat is een groep die zo de achter-Azië's komen. Die tot de optocht zijn touw gelaten. Hele baan komen ze vandaan. Want het is geen startnummer, dus we moesten net in de papieren te kijken, Maurice. Maar leuk dat ze er zijn en het ziet er prachtig uit. Ja, en dat is wel schön dat dat natuurlijk kan. Maar ik bedoel, er had zich zoveel moeite door om uiteindelijk de optocht te lopen. En wenn dat niet teruggeeft, dan zou dat natuurlijk eeuwig zang zien. En zo gaan ze hier weg inderdaad door Kerkrade vangen. En misschien is dat nog wel eens zo dat ze dan volgend jaar misschien nog wel mee meedoen. Want dat is natuurlijk waarheid. De optocht in Kerkrade is natuurlijk lang. Maar groepen zagen dan wel van ja, dan doen we ons wel nog niet voor niks te moeite. En dan gaan we wel veel plezier. Best een Janse daar gewoon weg daarmee. Toen is er Janse daar gewoon weg. Ik zie een hoergeet. Ja, de hoergeet van de moeloeren van Kerkrade. Door Rivano de eerste. De groep die ook al 15 jaar besteedt. En dus ook al jaren present is hij in Kerkrade. Nog een behoorlijk grote groep. Daar komen ze. Ja, dan zien we de Janse große Polonaise er hingen. Ja, wat is dat? Hier gaat het door. Ja, het ziet eraan uit dat er een groep die er hinger aan kunt. Zich zo je voor gaat in de Polonaise. Maar ze die Polonaise flink lang. Ik denk dat Frans Teunis in Maastricht zich al zo begint te maken dat het record eraan gaat van hem. Kijk over de tekst. Ja, hij is waar je slaat. Ik ga minder doen vast, maar de tekst zit erin. Ja, nou die daar natuurlijk wel. Dan kan de stem van het voet vallen.
Steht goed bij je die twee groepen zo, gaat prima. Het zal de joepenmentje voorzien. Yoghurtpakjes en alles zelf maken. Met nog een Einzelgänger. De paraplu had het net gans gehoord, zie ik. Maar hij is binnen. Dit zijn de joepenmentjes. Dit zijn de joepenmentjes inderdaad. Ten eigen slagen. Ja, dat gaan ze hier dus jaar dat ze met de eigen muziek te maken komen. Ook dat is natuurlijk wel speciaal. En ook heel warm sun picture. Terwijl de zon werd doorbreken in Kerkrade. Dat is een goed teken. Met een optocht die nog een andere stond duurt. En waar vuur af zoeken te doen is geweest. Is dit natuurlijk prachtig zo. En dan is het publiek ook weer voltallig aanwezig. Had zich even onder de luipaards van de cafés gesteld. Maar nu toch wel langzaam weg. Misschien vindt ze ook wel wat leuks op natuurlijk hoor. Oes de Moos is dit. Ja, nog Oes de Moos. Gaan we de schöne groep van 2001. En nog sindsdien niet meer voet te denken hoe ze op Kerkrade vastgelopen. Wie 70 leden Hansen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, kunt ze ganz stuk in de richting. En het schöne is dat ook al die leden vanaf het begin erbij zijn. Dat is wel uniek. Natuurlijk wel je kinderen die erbij zijn komen, maar... En ook wel schön aan deze verein, ze hangt hun eigen orde en ook hun eigen sjaal. Dat typeert hun toch ook wel van andere vastlovensvereinen.
Hat auch eine Webshop. Ja, of die een webshop heeft, dat weet ik niet. Toch een schöne Orde, dat weet ik wel zo. Heb je een idee? En dat is wel waar we met Van Rijn en Van Murray terugzien op het koerskonenconcours. Sportclub Schenjek. Vorig jaar het eenmaal 11 jaar. Voor een schöne waan met de Joep en de Sjaat erop. Voor een grote verein. En een verein die niet alleen maar met de Vaselovend actief is, maar ook door Boesen. Vorig jaar hadden ze een Jans Groes eenmaal 11 jaar fest, waarbij ze een zietzoenhandje organiseert. En dit jaar jullie ze een zomercarnaval organiseren. En dat doen ze in de Wirtschaft hier op de Maat. Dat is hun thuisbasis. En dat is op 2 juli van dit jaar. Waarbij dan diverse artiesten zoals Erwin, Fabrizio, Big Benny optreden. Ze werden het zo zomerboete zitten. Het soort, ja. Ja. Alleen denk ik dan wel dat die Benny weet horen. Ze hebben ook Pools bandjes. De zomercarnaval. Ja. Ja, een fantastische groep moet ik zeggen. Bestond ons 111 leden. Natuurlijk was op dit moment ook niet. Dus voor de lui die nu te doen hadden op de 2 juli, Heijen Kerkhoor in de Wirtschaft. Maar gezien een schöne programma voor u. Zeer grote groep kijkers. Ziet er prachtig uit. Ja, en zo wie ieder je zaad of zie zal is straks hij met de waan op de maat zorgen voor de spas en de muziek vooral. En zodat de Frank van Blierhey beoordeeld de Roger Lataster leuft. Woonachtig natuurlijk op Blierhey. En zich met een paar vrienden bij je pakt hand. En ook al jaren in de opgevlogen. Blierheid zo'n buk. Ja, met de prinses Beb de eerste bovenop. Schöne waan. Oh, Beb is niet zo'n pakken. Oké.
Daar is het ook. Dan bijna fout hoor. Volgens mij gaan ze nog snuit over, want normaal moet er helpen ze niet. Nog even een kilo of 100 roet hoor. Kijk eens, waffelen. Hoppakee. Chocolade. Ja, nog de Bierheidse Buk, al jaren actief hij, in de optocht van Kerkroo. En dan komen de bengeltjes. Gewoon een groep van oud en jong. Sommige vingen er natuurlijk best lang door, dat zie je wel een beetje natuurlijk. Maar ze zijn toch. En nog heel wat schön terug, ze zie je de kleuren van Vastelovend. Het roer, geel en groen. Ik ben leven door een roze bril. Ik ben schoorverliefd, al is het nog wat pril. Die vlinders in mijn buik, ik krijg ze niet meer stil. Zo ben ik daarna volledig uit mijn doen. Ik voel alleen nog maar dat vaderlegioen. Ze krijgen heel wat af en hebben geen fatsoen. Toch nog even een Einzelganger. Zie de heem door wind van vuren. Ja, en hij hangt ze dan, Ruud. De groep Chiqua. Pakje ken ik ergens van. Ik hoor. Dat was het A1 voor mij. Dat is die er voor een. Ja, dat stemt inderdaad. Vorig jaar door Allround prijs gewonnen. Eerste prijs in de optocht hij Kerkroo. En die is dit jaar natuurlijk ook warm alle meuten hier door warm chic oesters hier, zoals ze zich nemen. Met een schöne waan erbij. Moet ze gewoon tussen kunnen lopen, Maurice. Ja, dat Dat is zijn we met jong. Maar ik moet zeggen, dit jaar zeg ik wel weer wat ze voorspeld houden. Dat is natuurlijk wel... maar joh, dit is natuurlijk ganz anders dan dat zij zitten met Leus. Ik bedoel, die is pas een plezier die ze door has. Maar ik vind het ook echt leuk met die groep. Dank u, Maurice. Kijk, de muziek. Hadden dat geoefend, die Polonaise? Maar de Polonaise moesten het echt oefenen. Ja. Hoor. Ja, ook een verein die niet alleen maar met de Vastelovend actief is. Ook zo nog door het jaar van alles deed voor de verein. Waardoor dat er natuurlijk ook wel een gehechte band hebt onderling. Maar wat doet er het jaar in? Of hou bijvoorbeeld nu een dinnershow. En ik kan je presenteren waarbij je daarvoor ook je het leuke artiesten houden. En eigenlijk allerlei ja, richting sponsor van jullie die daar komen.
in 2009 opgericht door ook een ex-prins, door Ido de Eerste. We zijn een vereinde stadsprinsenlier. Ja, maar ja, die moet zeggen, dat zit er wel meerdere uur. Zeker ook dat dadelijk kunt. Daar had er meer geleverd. En deze verein, de Chicois, is eigenlijk opgericht wie vooral alle twee prins horen. Gewoon vanuit je weg. Ja, ook zie je wel een beetje bang dat misschien de grootste wens dit niet goed te varen heeft. Al het geluid steekt daar natuurlijk bovenop. Aan de prins van Egels een moment. Deze stap wordt er door goed gegooid. Ik zou het niet kunnen vertellen. Ja, zo je. Vergeet. Ja, want je is er een beetje geloof en ik geloof natuurlijk meestal hing er al aan door als je de meesters pas. Ja, en hij heeft eigenlijk ons blauw shoot, want zo is er in een hele hand, is dat eigenlijk Oschef, hij Kerkroo, Spritz 11. Vorig jaar hadden ze dat chef nog Jans omgetoverd tot een vlieghaven. En hij komt wel veel ex-prinsen vandaan, dus deze groep. Voor de 14e keer lopen we zien met 121 leden. En misschien schon om te nemen, gisteren in Eersel, in ieder geval een verhaal wat ik gehoord had. Hou er prinsen van, plattebank. En die koeten hem weer. En toen had er prins bovenop de waan van Spritz 11 gestaan. En dan toch zien de snuts nog, ze kunnen ons werken. Voor optocht kunnen afmaken. Ja. Grote waan, dus plaatje op, dus dat geeft. En dan wil ik het helemaal langzaam volgen. Om de wapenstand te zetten. Spritz 11. Ja, de groep die ook door de jaren heen enorm groot is. Oké, Spritz 11 en je van. We gaan op toer. Alle de groep. Gib mir ein H! Gib mir ein U! Gib mir ein M! Gib mir ein B! Gib mir ein A! Oh! Dann singen wir immer dasselbe noch einmal. Ja, en zo zie je het er ook wel met het zonnetje zingen. Dat de stimmung er wel mee ik kunt. En dribbelt. Ook zie je met hun eigen sjaals.
Kijk, verenigingen worden in Wit nagedacht. Iets het groepsgevoel natuurlijk kan versterken. Absoluut. Toen nog even een Einzelgänger tussendoor. Alles Paletti met de Hollandvlag. Proeft door enig cynisme. En dan willen we jou zeggen, hey, met z'n allen helemaal. De ander is bezig met selfies. Ja, je hebt dat natuurlijk ook huut en daar. Is alleen maar nog vaker en vaker je doorweten en een selfie maken. Of je nog net gedaan? Nee, dat klopt. Of we nog even doen. Zorg dat even doen, dan twitter ik hem dadelijk. Prima. Hashtag L1, zie zo zitten. En de Maurice had het schönste plekje. Dan zie ik het nog dat de herder in de kerk wordt geweest, man. Ja, nou de grote groep van Spritz 11. Hij het kleinere groep. Maar door durf ik niet ongemütlicher. Tot de Kneutsbreur van 2000. Met een schöne klonenjas. Ik had het selfie getwitterd, hoor. Steht erop. Schön. Even ons plekje door. Ik geef je schon dat ze je schminkt zijn. Daar zijn ze ook wel erg stolz op. Nou, doe ze wat gekregen ze niet. En dan schminkt ze nog goed erop. Die had het behuurlijk terug goed allemaal weg. Zijn jubileum is zielig, hoor. Ja, ook aan de verein, die is opgereden in 1985. En een naam die natuurlijk een persiflage had aan de vuile hele naam heen Kerkrootse vereinsleven. De soepkip. Alle muziek die met kippengeluiden te vingen wordt, die hadden ze bezig. Oh, natuurlijk de honderden staan ook bij je Ik zat kant. een beetje te wachten, ja.
Dus wij kijken voor de show nu. Nou gaan we gaan met die ohne instrumenten. Dat is toch wel knap. Maar zoiets als klankstad mag daar natuurlijk niet ontbreken. Wereldmuziekconcours natuurlijk, gekke veer joh, in Kerkrade. Stad die vuur steekt op een hoge kwaliteit van bluesmuziek in Hoesta. En dat moest ze dan automatisch terugzien in de optocht. Dus misschien wel een beetje jammer dat ze net live zijn. Ummerspas. Ja, en Ummerspas ook met een fantastische waan. Met als thema kleur en klank 3 dagen lang. En nog hij de picture zelf gemaakt, zelf ontworpen. Ah, het ziet er fantastisch uit. En dan zie je dat het terras ook wel bomvol stond. Ik heb me voorstellen dat nu worden de optocht nu eens afgelast naar Kerkrade komen om te kijken. En die kregen toch een zeer afwisselende muzikale optocht vuurgeschoteld. Dus in die zin de moeite weer om te komen natuurlijk. Niet voor een Einzelgänger. Hij geeft meer hard maar gaat sneller kloppen. Weer is de mol? Politiemol natuurlijk, de toespeling. Ja. Hij weet het net. En door is de mol zelf. Ja, dat is toch fantastisch wat. En het geld steekt uit de tasje. Dus er is goed informatie voor Koch. Ik denk dat het bergje moet lenen, maar wel de logo's afplekken. Zodat we zien dat het geen richtige agenda is. En hij had voor de sterkneltje. En van tijd en midden tot aan komen ook vaak met eigen liedjes. Hè? Ja, Zelfs een aantal LVK-inzendingen daar gedaan. staat. Dit liedje is niet van hun zelf trouwens. Sterkneel, ik zal toch maar even goed leggen dat woord. Kom maar heel goed. Zijn toch spelletjes, hoe noemen ze Ja. die? Kopspelden. Ja. Ja. En joh, en de sterkneltjes natuurlijk ook wel bekend door de slaieren. Vaak de slaierparade gewonnen. 3 jaar hingen race alles een keer. Zo'n nieuwe waan. In 85 opgericht door de toenmalige voetbalclub Achilles 67. Zet ik daar nog niet terug? Ja, dat is eigenlijk veel meer tijd.
Even kijken wat hij gebeurt. Ah, dat is een statement. Ja, en dat is natuurlijk ook een beetje de 11 op de haknummer. Vaak is in een vastelovensverein natuurlijk ook nog. Je moet nu een lid doorkruisen en dan kunnen vrouw voor in de plaats. Ja. Ah, hij is goud rood, zie ik. Nou, de president meteen, hoor. Dat weg was ermee. sterk. Jazeker. Oké, en dan vind ik dat je altijd veel rijden komen. Ja, zo is het. Maar vastelovensvereinen toch niet zal bestaan. Dus de manslu. En de dames gewoon op de barricades. Dit is Kumpje Boeding, vind ik het goed aan. En de kiever met hetzelfde dansje. Doet erbij, we hadden altijd Dessauer. Allemaal door de huurken. En op een gegeven moment dan zwelt de muziek aan en dan moeten ze los. Kijk of geen te vroeg gaat nu. Ja. Ja. Het is te doen. Confetti erbij. Daar gaan de verein ons studenten in het toenmalige gymnasium opgericht is in 95. En hoe eigenlijk een mengelmoes is van die oud-studenten samen met vrienden van RKTSV, de voetbalverein hij op de Winselen. En zelf vingen zie dat ze de Schunse picture eigenlijk van de afgelopen jaren dragen. En zoals ze zien, zijn ze natuurlijk ook ontzettend schön. Dat geldt dan ook voor die groepen waar ze willen het toch gekker jaar beter doen, wie jaar of uur. Of de pekjes werden aangepakt, werd u van nagedacht. En dat ziet zij ook weer. Je idee. Ja, het thema past eigenlijk precies bij de kleuren wat ze hand. Ze had het thema JID kleurt door toch. Nou, dat zien we ook Jan schon. Fel kleuren. Duiven naar vuren komen heen. Voor de 6e keer met hij in de optocht. En ook jedes jaar groter worden. En doordat die groep eigenlijk ook wel groter en groter is geworden, want we zitten jaar in een nieuwe baan. Zodat ze er ook meer lui met kunnen nemen. En de juffrouw aanbroeit. Tot die pet die scheuren, hè? We gaan laten zien wat feest is. Ze gaan echt met een begroting gaan werken in zo'n groep. Wie is dat bij jullie? Ja, dat is boos ook. Contributie? Ja, ze betalen €11 per maand. En daarin werd dan ook alles door. Ja, hier is jaar een nieuw pakje. Er zijn natuurlijk ook groepen die ervoor kiezen om het pakje 2 jaar te dragen. In verband met de kusten. Ik kan hem me voorstellen en het ziet prachtig uit. Absoluut. Dat zijn natuurlijk keuzes iets als vrijmaat. Ja, je hebt dan huren vuur natuurlijk gewoon nu aan. Dat natuurlijk aardig dit kost. Dan gaan we nog een keer zingen. Helemaal muzikaal. En of dit pakjes van dit of van vorig jaar zijn. Het zal ons egal zijn, want het ziet er fantastisch uit. Kijk eens zo. Zo is dat.
Ja, nou, het is een schöne groep. Zie voor mij waar we een schöne praalbaan komen. De praalbaan van Carnavalsverein Lingelaan. Spaß Ruß, blickt dich dann bestimmt. Oh, brandalarm Huursenaal van Alwaan. Met de confetti-kanon. Behoorlijk hel. Lustig mit allemaal. Nou, die groep ook geformeerd uit vrienden. En eigenlijk van diverse windstreken. Ze komen zelfs uit Brunsen en Torren. Maar natuurlijk ook van Heerlen. Voor de lui die later inschakelen, verhuren hij Brenta Lamp, het liedje. Het thema van de Roese Zog van Kerkrode, carnavalsoptocht. Traditioneel op deze Vastelovensmondig. En dan zal het net geloven, maar een waterig zonnetje hij in Kerkrode. Tegen alle berichten in, viel het met het weer enorm mee, moeten we wel zeggen. Voor een korte fikse bui gehad, die misschien een klink 10 minuten geduurd had. En voor de rest, aan voor de zon regelmatig gezien, en is het gewoon druk en gezellig in Kerkrode. En amuseren zowel de lui die komen kijken als de deelnemers aan de Roese Zog zich enorm. Nog zeker een stond Luppey, dan verwachten voor de stadsprins op de maat. Max de tweede, Max Charlier. Die in het dagelijks leven met mobiel dataverkeer bezig is, laten we het zo maar even nemen. En er werd vuur gegangen door prachtige gekleurde groepen, zoals deze. En door originele Einzelgänger, door waans met hel en minder helmuziek. En veel groepen die voortkomen uit voetbalverenigingen in de stad, zoals deze van KVC Oranje, roemruchtenvereniging. Absoluut. Ja, nog door waarom de clubkleuren, het oranje van de Boese springt. Oral jaren met hij op de optocht in Kerkrode. Boven met meer dan 200 man hij in de optocht. De Jung van KVC in de Riemen. Kleur oranje zien ze natuurlijk ook maar terug bij hun. Ook vorig jaar zo die nadrukkelijk in de persjes en dat kennen ze natuurlijk niet meer. Hè. Nee. Ter naam. Ja, dan hebben we ook gewoon de felkleuren die het zo schoon maken. Voor de KVC is natuurlijk wel dat ze zich kunnen schminken en omkleden natuurlijk op het voetbalverein. En natuurlijk niet zo wit hoeven te lopen voordat ze beginnen aan de optocht. Vlak bij de start, ja. Maar ze had geen werk gehad, want het zit veel nu.
Eens kijken of al je het meer cup voetjestreef zult worden. Ja, ze zijn alles met een muts op langs gegaan, hè. Ja, Einzelgänger. Door een Hennig-club. Ja, dan verwacht ze Peer op de waan en dan steekt ook erop, zie ik. Ja, dat is natuurlijk ook een verein die opgericht is van Oes op Peertstal in de manege Galop. Veel leden die natuurlijk ook Peerts rieën. En daardoor zien we veel meer vrouwen dan mans nu in de verein. Even poseren voor de fotograaf. Hier zit de jongen en de meisje van de Hennig-club. En hij daar Hennig-club hun concours hippiek een beetje opvoeren. Geet op en neer. En via Beggen en Drijfvaart krijgt tegen Laar van Kerkhoor. Genoeg iets. En de Hennig-club. Ja, met een kiesje. Ja, dat op en neer dat je jot. Tot ze dukken, dat merk ze. Mannen met even anders. Los met de snowboarders. Kappen met die uitjes. Oh, wat een zooi. Tegen die vindt van de Hennig-club. Kerkhoor af. Nee, aan voor de grater jekken. Ze gaan de jubileum te vieren. Het eenmaal 11 jaar bestaan. Die stond vergessen in der Eck. Ja, dat kon wat kommen mag. Ich Nou, of dat is afkomstig van je graat, wa? Wijk in Kerkrade West, de gracht. je zit daar slag, gepeste drop. Zing Eigeltje, die leuchtet Toch die bruggen zijn bestuderen, hé. met het smier op. Ja, je zit zo straks dran in. Jeder Kölsche Jung, der haut den um. Das liegt am Kämpfer, dass jeder Kölsche kennt. Selbst der kleinste Fest, das ist ne Wind. Stellt am Ring, die Musik wieder still. Denn jeder Kölsche Jung, der haut den um. Das liegt am Kämpfer, dass jeder Kölsche kennt. Selbst der kleinste Fest, das ist ne Wind. Ze kennen de cafés, hè, want ze zijn toch. Straks natuurlijk nog even naar de Rode Hal voor de prijsuitreiking.
triumphieren. Vor meiner Tür, was hat sein großer Schäfer, da wollte ich heißen. Ich fuhr nach Meißen, zu meiner Großmama, die alte Schaukel, saß in der Laude und spielte Ziehharmonika. Kann ich liegen, wenn ich dich kriege, ob ich die 1, 2, 3, 4 weg, du kleine Fliege. Wenn ich dich kriege, reiß ich dir 1, 2, 3, 4 Beine aus und du sitzt Krankenhaus. De jekke schuppen zijn dit. Inderdaad, de jekke schuppen. Ook op het school een keer begonnen met het idee om te beginnen met het hoofd van de optocht. En nu eigenlijk ieder jaar weer erbij. En nog ieder jaar een ander thema en een nieuwe waan. Dat we overigens zelf bouwen. En nog hij zien voor waarom de schon felkleuren terugkomen. Een aparte boksen. Mit der Flinte im Arm und der Bürste in der Hand. Nimm einer auf den Kopf, den wir am Waldesrand. Doch was steht denn da hinten? Wir sehen dort ein Reh. Auf in die Rehhaare, Kopf tut weh. Das Reh hustet laut. Was kommt da denn raus? Michaela Schäfer und sie zieht sich aus. Auf die Frage, warum es sie gefressen. Ja, en toch gaat dat ook wel jet, waar je hebt kleinere groepen die dan toch zo bij je pakken om erop toch met z'n lopen. Toch net zoveel energie erin steken, dat is gewoon zo. Genau. Wij zien voorbij met het Oktoberfest terugkomen. Blijkbaar is de maat weer een beetje opgedrukt, want dan kan je gewoon op de grond zitten. Door mengen de lui die binnen zijn in de optocht zich onder het publiek. Natuurlijk veel bekenden langs de route, dus dat is nog helemaal even gezellig. Nou, de nerven kiezen natuurlijk ook nog zelf van de optocht met. Het is wel allemaal leuk om te zien. Nou, voor hem zoek maar een Einzelgänger. Het gaat zich om de woes in het leven. Ja, met zo'n woes kunt het ganse land door.
En nog heel warm voor Karelsverein. Vol schwung. Ook zie je aan het andere thema dat de klonen centraal stond in de optocht van Kerkrade. En ook die zien voor u aan terug. Waarbij de Basser eerste, de prins van West, die aansluit om in de Polonaise te dansen. En hij ook had ze nog veel energie. Wat ze overhand op het lid van de optocht. Ik zie hem daar lopen. Dit is de prins Huub van Egelshof. Maar ook de Bas van Kerkrade West. Zouden die ook stadsprins kennen werden? Ja, joh, wenn ze prins bist weer van Egelshof of van West, dan zal ze niet meer zo snel... In plaats van? Nou, vooral bijvoorbeeld door Joris Johannes als stadsprins. En die woont het op Kerkrade West. Dus het is natuurlijk wel in Jans Kerkrade dat ze door prins kan worden. Dus dat is de keus die ze maakt. You know. En als echte stadsprins kunt er waarschijnlijk nog een drukkere agenda bij. Maar dat zie je hand. Ja, dat is wel zo. Ja. De hand zie je natuurlijk ook ontzettend druk. En dat zie je natuurlijk met hun verein ook fantastisch. Alleen als stadsprins van Kerkrade was het wel drukker dan... De Appelsinenjarde. Ook dat is een traditionsverein. Ja, een appelsiner, dat zei het al, waar de oranje kleur van de jarde. Twee jarden die lopen met twee dansmarietjes. Ook weer een voetbalclub normaal op. LAC. De Laura Hopel combinatie. De Eigelshoven, twee verenigingen die samen zijn gegaan. En met groot succes, want het is een bloeiende verein en kijken zoveel ze bezig gaan. Ja, absoluut. De groep besteedt uit 214 deelnemers. Vorig jaar 2x11 gevierd. En misschien wel schön om te vermelden. Ze moeten zich vanmorgen nu moe verzamelen. En ze zijn toch al redelijk op het eind van de optocht. Waarbij 12 maanden hun schminken. Ze hebben 2 kleedkamers nodig. 1000 broeker werden gesmeerd. 2000 ballonnen werden opgeblazen. En ze komen met 4 bussen richting Kerkrade. 200 man als ze het een uur hebben. Ja. Dus dan kan zich voorstellen wat dat voor een organisatie is. Maar Loen zegt kijkens. Met de prins van Egelsen natuurlijk in de Polonaise. Dat is waar een verein vandaan kunt. En weet je het goed, dan is hij ook in die vereniging actief. Dat zou best kunnen, ja. Ja, door zie je overal jaren met de optocht. Immer met die ballonnen. Schön beeld om te zien.
LHC terug voorbij. Met op de achtergrond het monumentale gemeentehuis van Kerkrade. Goed, 1911. Ja, dat was er wat spriet. Dat had natuurlijk allemaal te maken met de nieuwe maat. Centrumplannen in Kerkrade. En op de nieuwe maat hadden ze fonteintjes gemaakt. Wat natuurlijk hartstikke schön is voor de kinderen die zich daar met amuseren. Maar ja, in dit geval losse zie je dat ook de oude daar van je broek kunnen maken. Het kunt zich erom uit dat mensen die eroverheen lopen dat ze op fonteinen springen liepen. Ja. En dat is wel leuk, ze noemen zich VVOPONN en het staat voor vermaak ons prima. Of niet natuurlijk. En hij is hier voor de Brui anno 1982. Bestaande uit 3 generaties van de familie. En nu al voor de 35e keer met een optocht. Zolang geen ruzie in de familie kunt, liet dit gewoon goed gewoon met de verein. Dat hadden ze dus al niet vol. Ja, wat schön om te zien natuurlijk, maar dat is met zo'n familie dan toch zo je chance kan blijven. Dat is de prins. Bella bella rotta puzzle. Dat mensen. Je kunt horen. Bella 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 rotta puzzle. Dat is de vermoffelen. Onze prins van West. Dan zal dit quer door Kerkrade hier. Met het jongste lid. En dat prins kan eigenlijk alle teksten, dat is prima. En het schöne is dat ze bij de prins pas de eerste prinselijke residentiemaat had van Orwaan. Vandaar dat ze natuurlijk ook de bas even voorbij hoefden. De atletiekvereniging. Achilles Top. Nou, gewoon een verein niet meer te denken of hoe te denken is in de optocht van Kerkrade. Lopen voor de 51ste keer met. Arno Dekkers, hij voltallig in beeld. En dan zijn zelfs Salu, die lopen voor de 40ste of de 45ste keer met. Ja, dat is natuurlijk wel wat schön. En dat is bijvoorbeeld in een verein die ervoor kiest om 2 jaar met dezelfde patches te doen. En dat had natuurlijk allemaal te maken met geld. Ja. Maar immer een schöne verein, met schöne klonen.
Ja, en zo komen we toch langzaam richting de finale van deze grote tocht hier Kerkrade. Ik denk dat dat Prins en Antoch is. En de Rood van 11 natuurlijk. Ik heb dat Manslui alleen nog zo'n op de vrouwelijk tussen zitten. Oh. Maar daarachter is nog een groep Egels in Antoch. Dat zijn ze, Jotje Miest. Dus ik denk dat de Prins van Egels door Huub weer aan het werk kan dadelijk. En even zwaaien naar de camera. Ja, de groep 14 keer al met. En het is dat ze dit jaar extra er waan een beetje om je boot hangt, zodat er zien dat in de rolstoel zit, ook met kan je en ook kan je nissen van de zonne opzog. Ik had metgeteld. Want dit liedje nog dukker goed weer de routewisser. Het is toch fijn dat de liedje uit Kerkrade dan bovenaan kunt staan wat dat betreft. Het schönste op de wereld. Zoekenzag het volkslied van de stad. Ja, wie bijzonder is dat dan natuurlijk om mensen op de maat aankunt, dat liedje te draaien. Lokfrommers. Had te maken met de gebeurtenissen in Kullen met Ordenui. Dus heren zullen het volgens mij. Jan een oplossing. En hij ook kwamen de Zonnewaan met de pert voorop. Veel kleuren. En hij is hier voor Engel van de Toch en Festcommissie. Natuurlijk net zoals de lui die zich beschäftigen met de optocht van Kerkrade. Die ervoor moeten zorgen dat alles goed loopt, goed doorloopt. En ook dit jaar hangt ze dat dus nu zo op de rij. We zitten natuurlijk met een lange optocht met veel deelnemers. En de uitdaging is om de Prins vuur het L1 uit van half 6, dat onverbiddelijk is, op de maat te krijgen. Zodat de ganse optocht ook een beeld is gewinnen. En ik denk dat we netjes op schema zitten. Ja, zo je het er nu uitziet, voor dat makkelijk holen.
Ah, die kennen nog wel even durf vanochtend, dat kunt goed. Dan is het even rustig. Maar net als het al. Ja, de Blauwies Wetzels. En Garde zinnig. Ja, ook dat is wel een leuk verhaal, want ja, je hebt, Peggy Wetzels, een van de oprichters van deze verein, dat danst bij de Kerkreuter Merger en er zijn nog meer leden die daarbij dansten. En die houden eigenlijk immer een droom om een groep te formeren van dansmarietjes. En zo zijn ze eerder begonnen met de dames als dansmarietjes, dan de heren die bij je vocht en de heren zijn inderdaad als jaarden. En zo lopen ze toch al jaren erop zich met. Dus het kan nog engagement, want de mans wil later erbij komen. Zo is dat. Ja. Zie je even het vuurbeeld. Blauwies. En zeker in de eerste jaren doen ze allemaal een leuk dansje studeren. Ik wist niet of ze dat nu nog hebben bij de défilé toe. Maar omdat de groep natuurlijk het groter is geworden. Met de A-was van Kinger. We horen muziek, eens kijken wat gebeurt. Op de waan zijn ze druk met andere dingen. Laatste dingen uitgestrooid werden. Ja, die doen ze slecht. Goed gerekend dus. Eigen zonnebrillen. Ja, de Kinger natuurlijk boven de waan. Ja, en zoals je ziet, hier dansje. Dan staan ze druk met de zonnebrillen die ze uitdelen. Dan hebben we nog een kleine groep uit Heerlen. Ook daar staat net op het programma. Misschien dat ze dat nummer houden in het popele hei. Dat zou natuurlijk zomaar kennen. Gewoon erop laten zitten. En ook Kerkro, en dan kunnen het goed. De optocht bij hun. Hele hei is natuurlijk afgelast. Dus wat dat betreft zullen ze blij zijn dat ze hei toch aan kunnen sleten. Ja, dan gaan we toch langzaam richting onze schöne stadsprins van het jaar 2016 door Max ter tweede. Ja, voor Ierenrood. Voor Ierenrood besteedt uit de vaderen van de ex-prinsen. Jans af en toe ook wel eens een man, maar dat toch over de vrouwlui en de mansluihand. Waarschijnlijk ook omdat het op pap niet zoveel geld kost, was. Want dat jong prins werd. Ja. Dus die verdienen op zich wel een buun. En die kregen ze. In de Ierenrood. Kijk het. En natuurlijk daar bovenaan, zie je hem staan, Jans bovenop. Toch pap van de Max.
door Marc Charlier. Ja, natuurlijk in het middelpunt van de Ierenrood. En echt een Vassilovets familie. Maar familie Charlier. Ja, Kunt ze absoluut. links en rechts wat tegen. En dan zie je toch dat het echt goed druk is op de maat. Worden nu natuurlijk verder zijn voor de grande finale binnenlopen van de Stadsprint zo meteen. Ja, we kregen toch nog geen live muziek, kijk eens. Ja, de Sint-Marie van de Graat. We zien nu met echt défilé af. Ja, en hier komen ze dan, de ex-hoegheden van Kerkroo. Orsie hun eigen waan. Met haar vuur zitten ze er aan Willem aan kop. Lieve dames en heren, vanaf dit staatschaal van onze burgemeester bedanken voor zijn meegegeven. Op de optocht van Limburg van je grote deze hier. Was geweldig top, top, top. Ja, zo wie de Han Willem al zei, bedankt de burgemeester met doorglossen van de optocht. En hij de klein kerkgrutje Stadjade. Normaal gesproken had de gezelschap van de pap van de stadsprins Max II. Maar ja, daar zo over gaat al bij. Door Ierenrood. Dus moeten het nu alleen doen. En dat is de verein J. Drop. Ze lopen immer een beetje tussen de stadsprins of de ex-hoegheden. En er 11 rood zwaan in. En dat had alleen te maken met de Jans familie van Oester 11 rood. Maar ook zeker van Oester ex-hoegheden. Metlopen hij bij deze schöne verein J. Drop. En daar is over zelfs door Max, de eerste. Ook ex-hoegheid van de stad Kerkroo. Die met een groep meeloopt.
Ja, en hij is hier vandaan warme live muziek. Gemaakt door de fluit- en tamboerkorps Wilhelmina en de Sint-Hubertus. Ook die zijn gefuseerd. En lopen nu als tweede jaar. Als nieuwe verein. Hij op de optocht met. Gisteren zie je er Max de tweede nog begeleid door de ontvang. Waar er sleuteloverdracht in het gemeentehuis plaatsvond van onze stadsprins Max de tweede. Ja, zo wie je zag, komen we zo bijna aan het eind van onze grootste tocht op Donmondig in Kerkrade. En zijn we in afwaarding van onze stadsprins Max de tweede. Ja, en zo wie al je zag, hij brengt de lamp. Het thema van de Vastelovensverein in Kerkrade voor dit jaar. Ja, neer van mij een opgeluchte burgemeester, Josson. Dat kan niet anders. U moet handenwrijvend hier staan nu. Jazeker. Hartstikke blij zoals het gelopen is. Vanmorgen iedereen heeft zijn best gedaan. En als je dit ziet, ik had de deken naast me staan, dus dit is goed gegaan. Maar u heeft wel uw nek uitgestoken, want de meeste optochten zijn eruit gevlogen. Toch een beetje met klamme handjes gezeten vandaag. Nou, ik moet zeggen, ja, eigenlijk wel. Maar vanmorgen met elkaar een aantal afspraken gemaakt. Ik heb al gezegd, we lijken wel een codeland aan het worden. Je hebt je eigen verantwoordelijkheid. Met de mensen, met de carnavalsvereniging, de Vastelovend. De wagens langs gaan, jongens. Zet die dingen goed vast. We hebben hele stevige wagens. Wat dat betreft weten we hoe het hier moet. En ik denk dat als je ziet zoveel loopgroepen, ja, een beetje hulp van boven, een paar kaarsjes opgestoken, allemaal goed. Was het nog een optie geweest om tussendoor af te breken? Stel, het was zwaar weer geworden. Nee, het waren windstoten. De afweging is, ja, je kunt voor alles kun je dingen doen en dingen regelen. Als je aan de proactieve kant wat hebt gedaan, dan moet je het risico lopen. En het leven is vol risico's en dat is goed uitgepakt. Ik denk dat het risico wat we gelopen hebben een verantwoorde risico was. En voor je een carnavalsoptocht aflast, moet er nog heel wat gebeuren in Kerkrade. Hoe viert een burgemeester het die opgelucht is? Die gaat nog even de kroeg in? Zo dus, hè? Ga nu de kroeg in. Burgemeester Josson, dankjewel, veel plezier. Graag gedaan. Fijne Vastelovend. De Wulkscher in het traditieverein. Ook niet meer voetse denken hij in de Kerkrade Vastelovend. Ook zie verbazen jedes jaar waren met de picture. En zo je dat ziet ook wel dit jaar. En ook dat is wel een groep waar veel ex-hoergeden vandaan komen. En ook had ik me gelust te vertellen, door Max de tweede, stadsprins van dit jaar, is zelfs een oud Wulksje. Het is niet schön dat ze erbij lopen. Ja, dan zien we het pleertje al.
En de man die door de kloon die ongeveer boven staat, de groep ongeveer boven. Ja, zie je aan dit jaar wel Jans bijzonder, joh. Want de prinsenvrienden van de Max, het Fleur, zit in deze groep en loopt met. Door Hansson volgens mij, of niet? Ja, kijk eens aan. Ja. En vandaar dat ze natuurlijk ook Jans kort bij de Prinsenwan lopen. En er wordt een afweging of deze groep of de groep dat er hinger kunt, want daar zit Chester van Oeshoegheid in. Ah, ze lopen een moment zo ongeveer. Dus, Zo is dat. ja, het had zijn erin. Ziet er goed uit. Ja, en Wat te wegcijferen. mensen dat maar weten, dat is niet makkelijk. Maar we hadden het gaan voor de mans nu in de verein gehad. Deelt die man met de ganse stad, hè? Zo is dat. Maar ik moet wel zeggen, genister van. Dus op zich is dat natuurlijk wel leuk om te zien. En mensen dan de optocht toch nog met die eigen verein kunnen lopen. De Eindselganger staat al tussen het publiek. Toch nog even kijken wat er nog binnen loopt bij je maand. Ja, Fleur denk ik pak nu een momentje. Gelijk Ja, aan. nou. En dat op de slaaier, de prinsenslaaier van de Max. Ja, dan moet je denken, dat is natuurlijk voor de stadsprins natuurlijk ook niet waar. Maar dat er optocht toch gelukkig door kan joh. Want ook dat is een van de hoogtepunten van de stadsprins hier. Joh. Optocht. Bovenop de waan. Duizenden klumper kan uitwerpen. Ja, dat zonder Max dus overal zo'n beetje worden komen. Vader van de prins daar, met zijn bril in het midden. Zou dat de groep van het Zwersen moeten zien, hè? Zo is dat. En dat is de groep tussen om woordje zie je. En zo weer verzaten. Het Emmy, het Schwester van ons Hoogheid. Dit is de papa. Dat is trouwens de pap van het Hoogheid. Zit toch in een stadsgarde met een ledenstop, waar die zit met tweeën. Met z'n tweeën. Ja. Ja, en graag kwam er Inge alleen voorbij. Ja, de papa ging niet dit jaar. Nee. Ja, het is zo'n woord die we vorig jaar door prinselijke groep. Maar toen houden ze de vriendin van de Chris in het midden. En zo wie je zaad nu, Schwester van de Hoogheid Max, het ME. Ze zijn nog het zoeken, zie je niet, de camera's. Kan er dan niet voorbij zien komen, moet ik eerlijk zien. Ja.
is zich een beetje verstoppen. Ja, door 36e regiment. Natuurlijk net voedsel denken bij ons hoergeet. Zie zorgen er eigenlijk voor dat de hoergeet in die wegen er vuur om jod had. Beschermen zo weer de hoergeet. Met kanonschuurt. Met kanonschuurt. Doet er allemaal bij. Vanmorgen had ze nog het ontbijtje had bij de Max heen. Dat is traditie. Maar ze goed verzorgen voor die mannen. Ja, want die zorgen zo jod voor dich. Dat is met die pensen beschreven. En nog een schöne Verein, moet ik zeggen, dat 36e regiment. Doet met veel Luzund. En daar zie ik daarachter toch de wielen van de tractor. Over de stad Prins zelf ook kan zien. Ja, kijk eens daar is, hè. Ohne kap. Het zal met dat wing te maken hebben, denk ik. Ook. Ja. Het is er maar niet verloren is onderweg. Nee, laten we dat niet hopen. Maar het doet hem net minder genieten. Ja, ik zal niet zeggen, dat moet een keer metmaken om te beschrijven wie dat is om daar bovenop te staan. Het eigenlijk het idee te hebben dat natuurlijk toch wel Jans van Lu ook voor dicht komen. Het is de opdracht daar hier van hem. Zo is dat. Ja, en dan de pap dan natuurlijk ook nog stoot. Om te zien wie zijn zoon hij van maar op kunt. Heb je nog klumpje over zien? Ja, zie je. Je kan ook een rondje maken. Ja, schon. Maar het is wel heel werken, dat moet ik wel zeggen. Ik zag vanmorgen een foto voorbij komen dat ze in de heng in een tepel horen. Maar dit gaat te veel morgen. Ja, absoluut. Ja, een schöne staatse hoergeet. Dat kort seizoen hoog, maar wel jut seizoen hoog. En door de Rood van 11 die deze grote top slissen. Ja, en ook voor die mannen is het natuurlijk alles wat er vuur gespeeld had, hadden ze natuurlijk georganiseerd. Van dames ziet zo'n herren, ziet zo'n bisempvang, ja, noem maar op. Hij vuren naar Bart, die hem vroeger is dat er optocht hoe je geloof had. Hij zit in de commissie. En natuurlijk daar bovenop. Daar Walter Sterk, de president van de Elverrood en van de Kerkroosje Vastelovensverein. En ik denk dat hij natuurlijk ook vroeger is met het besluit wat hij genomen had om de optocht toch nu een deurtje te lassen. En zo kan er toch aan terugkomen. Een fantastische optocht Kerkroos. Prins van Egelsen begint al met nabeschouwen. En de stadsprins Max dat weer bezig aan zijn laatste kilo snuits. Je ziet het programma van hem nog goed weer, maar deze optocht. Ja, hij heeft eigenlijk naar de Rode Hal, zal de prijs uitreiken van de optocht. Nou, vervolgens hier dan de Wierte langs. En zal hij zich overal Kerkroos even laten zien. Ja, en morgen hebben we dan het Groes Klonenconcours, waar natuurlijk weer een acte de persoon ziet. Waarbij we dan het avonds om 12 uur afsluiten met in de Rode Hal. Ja, dan hier om 12 uur de kap af en dan moet er slusselen leveren. En dan zit het voor hem erop, helaas. En ook voor ons, want dan is de vastelovend voor dit jaar voorbij. Maar in Kerkroos slot ze ganz goed kruis, want tegen alle weersverwachtingen in is het een schöne optocht geweest. Die gewoon had kennen doorgegaan. Er ging ongelukken zijn gebeurd. Of het te maken had gehad met een bui van een minuutje of 10 minder wordt misschien nog wel.
En dat wordt het dan. En dus had hij een keer in de roes geschoten door gewoon te zagen. 4 stunt voor zijn optocht. Hij gaat gewoon terug. En wat zullen ze dan vroegen dat het ook zo gegangen is. Er had een bon palet aan kleuren voorbij zien trekken. Hij op de maat in Kerkroo. De Jeroense zog is gedaan. Het gaat hij nog een paar stuntjes onrustig blijven in de cafés in de Rode Hal. Morgen dat grote klonenconcours. Max er tweede had zijn die grote zegentocht door Singstad kennen maken. En 4 had Kerkroo gezien wie het laagt en zingt. Vanuit Kerkroo nog een schöne vastelovensmondig. Alaaf.